Hoi en welkom weer in mijn keuken. Vandaag hebben we weer een Lynette's Kitchen. Dit houdt in dat ik een recept heb gevonden op het internet die er meestal heel erg simpel uitziet. En vandaag ga ik die met jullie maken om te kijken of het ook daadwerkelijk wel zo simpel is. En natuurlijk of het ook lekker is. Als je vaak naar festivals gaat of je bent wel eens op een kermis, dan herken je deze dingen vast wel, namelijk churros. Ik vind ze echt super lekker. Vaak als ik ze voorbij zie komen, dan haal ik ze meestal wel, want ik ze gewoon echt, simpelweg heel erg lekker vindt. En ik vroeg me dus eigenlijk laatst af van, kan je deze dingen eigenlijk makkelijk namaken? Ik ben dus allemaal recepten gaan opzoeken en ik heb uiteindelijk de meest simpele uitgekozen. Het zag er echt super lekker uit en het is ook echt helemaal niet zo heel erg moeilijk om te maken. In ieder geval, zo leek het. Laten we snel beginnen. Wat heb je nodig? Boter, bloem, suiker, eieren, kaneel, vanille-extract, zout, water en iets van een spuitzak of wat ik heb. Dus dat is zo'n soort van ingebouwd ding waarmee je uiteindelijk de churros de vorm gaat geven. Oké, laten we het gaan maken. We zetten het vuur aan. Dan gooi ik er eerst wat water in de pan. De boter, een beetje suiker en wat zout. En dit moet nu gaan smelten en het water moet dan uiteindelijk een beetje licht gaan koken. In de tussentijd dat het water opstaat, pak ik de eieren en de vanille erbij. En dit doen we in een bakje. Je hebt hiervoor 3 eieren nodig. Een beetje vanille en dit meng je met elkaar. Zo. Het water kookt inmiddels en de boter is eigenlijk volledig gesmolten. Als het eenmaal kookt, zet je het vuur uit en dan pakken we de bloem erbij en die gooien we door het beslag heen. En dit meng je met elkaar en als het goed is wordt het nu een soort van dik beslag. Dat moet het uiteindelijk worden. Het deeg is best wel een beetje droog en misschien als je dit wil frituren is het niet echt een probleem. Maar ik wil het uiteindelijk in de oven gaan doen. Het is iets minder vet. Dat vind ik zelf persoonlijk gewoon wat lekkerder. En daarvoor hebben we dus de eieren en de vanille nodig. Wat je eigenlijk doet is dat je gewoon een heel klein beetje ei er doorheen gooit. En het dan hierdoor heen neemt. Zo. En dan gooi je er weer wat ei doorheen. Zo, en nu is het deeg in principe zo goed als klaar. Nu is het tijd om het deeg hierin te doen en hem op de bakplaat te leggen. Ik heb de pan er gewoon bijgepakt en met een lepel doe ik het deeg erin. Je kan hier ook gewoon heel simpelweg een boterhamzakje voor gebruiken of een spuitzak als je die hebt, maar ik heb gewoon deze methode. En nu gaan we ze op de bakplaat doen. Nou, dit is alles wat tot nu toe op mijn bakplaat past. Ik heb dus niet al het deeg op kunnen maken, maar ja goed, het is even niet anders. Het is ook belangrijk namelijk dat je ze niet te dicht op elkaar legt. En daarnaast heb ik er een heel klein beetje water overheen gestrooid. Ze zeggen dat dit helpt om de structuur uiteindelijk wat dikker te maken. Schijnbaar heeft dat, iets van een werking. En nu gaan deze in de oven. In de tussentijd dat ze in de oven zitten kan je naast opruimen, aangezien ik hier ook echt een mes ervan heb gemaakt. Kan je ook meteen de suiker met kaneelafwas maken, aangezien we straks de churros hier doorheen gaan rollen. Je kan kant-en-klare kaneelsuiker kopen, maar je kan het ook gewoon heel makkelijk zelf maken. Je hebt wat rietsuiker nodig en daar doe je wat kaneel doorheen. Dit meng je met elkaar. Zo, dat is eigenlijk alles wat je moet doen en hier ga je ze dan straks gewoon simpelweg doorheen rollen. Is gewoon heel erg makkelijk dus om te maken. Het is tijd om ze te proeven. Eén ding wat me wel meteen opviel toen ze uit de oven kwamen, is dat ze best wel hard zijn. Normaal als ik ze eet zijn het gewoon best wel zeg maar, weet je wel, zachte deegdingen. En deze zijn echt wel hard. Dus ik weet niet of ik ze iets te lang in de oven heb gelaten. Ik heb gewoon precies stap voor stap gevolgd voor wat ze zeiden. Ze moesten 18 tot 22 minuten. Die van mij zaten er ongeveer 19 tot 20 minuten in. Dus misschien had ik ze achteraf er iets korter in moeten doen. I don't know. Of ze horen gewoon wat hard te zijn als je ze misschien in de oven doet. En heb ik dat gewoon verkeerd begrepen. Maar ja, goed. Het gaat natuurlijk uiteindelijk gewoon om de smaak. Ik ga er eentje pakken. Zo goed. Vooral de suiker met kaneel
geeft zeg maar echt de smaak eraan. Echt heel erg lekker. Alleen, I don't know, het is wel jammer dat ze hard zijn. Omdat dat geeft toch wel een beetje het idee van de chills weg ofzo. Snap je wat ik bedoel? Ze zijn wel oprecht echt heel lekker. En nu zijn het eigenlijk een beetje een soort van luchtige koekjes ofzo. Die de smaak van hun churros hebben. En dat vind ik ook gewoon helemaal prima. Ik geef dit een 8,5. Het recept was makkelijk om te maken. Maar ik ben er wel redelijk lang mee bezig. De smaak is echt super goed. Alleen ja, ik geef het gewoon niet een 10. Omdat ik het liever wat zachter had gehad. Is misschien mijn fout dat ik het te lang erin heb gedaan. Misschien als jij dit ooit ook eens hebt geprobeerd in de oven. Laat me vooral weten of die voor jou ook wat harder waren dan de, ja, dan de normale. Want ja, misschien heb ik ook wel gewoon iets fout gedaan. I don't know. Op dit moment is het 30 graden buiten. Dus ik ga gewoon even mijn bikini aantrekken. Mijn churros meenemen en gewoon lekker in de tuin deze opeten. Die dingen gaan wel op. Dat gaat zeker wel lukken. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. En dan zie ik je snel weer. Doei doei.